Terwijl Pierre zijn broertje overeind trok, begonnen de meisjes te joelen en met kluiten en stukken krijtsteen te gooien. Vieze ketter, vieze ketter, gilde een van de jongere zussen en ze probeerden met een stok een uitgedroogde koeienvlaai naar zijn hoofd te slingeren. De meisjes waren in de overmacht. Ze hielden hun strooie hoedjes vast, voor zover die niet al in het gras waren gevallen, en bekogelden hem met alles wat ze konden pakken. En ze droegen die witte jurkjes terwijl alle moeders, tantes, zussen en nichten in zijn familie donker gekleed gingen. Het stond hen wel mooi, dacht hij, totdat een steen zijn jempotje omverwierp. Hij probeerde de spartelende stekelbaarsjes met zijn hand te vangen, maar het leek alsof ze zich niet wilden laten redden. Op dat moment trok een verwijderd brommen hun aandacht. Het was een geluid dat de kinderen nog nooit hadden gehoord. Het kwam uit de hemel. De jongens richtten zich op, hun schepnetten in de hand en de meisjes ook. Handen boven hun ogen. Onder de witte wolken in het westen en boven de toppen van het bos... naderde iets ongehoords en nooit geziens. Het was een vliegmachine. Op een plek in de wereld waar anders alleen valken of kraaien vlogen... tekende zich een door mensenhand gemaakte ding af dat de azure hemel van Bretagne doorkliefde alsof die nu pas werkelijk ontdekt werd. Het gevaarte was dubbeldeks en leek, omdat het door verticale schotten verdeeld was... en een soort kubus als staart had, nog het meest op een krat of een vliegende stal. Maar het werd bemand door een duidelijk zichtbare held met een leren kap op... die bovendien, zo scheen het, naar hen zwaaide. Het verloor hoogte boven het dal en koerste schommelend op de zwakke westenwind richting Nantes. Santos Dumont! schreeuwde Pierre en rende erachteraan. Wie? riep het oudste meisje. Santos Dumont! riep Pierre. Zo heet hij, de aviateur. Hij komt uit Brazilië. Joelend en zwaaiend begonnen alle kinderen het vliegtuig te volgen, waarbij ze probeerden de schaduw bij te houden die over beek en dal gleed. Santo's Dumont, jubelden ze alsof ze een gemeenschappelijk idool hadden gevonden. En ze renden erachteraan en zwaaiden wat ze konden, elk aan hun kant van de beek.